De eerste zaken in Bureau Brabant speelt zich af in Oosteind, waar twee mannen op een wel heel brutale manier een inbraak pleegden. Namelijk terwijl de bewoners, een ouder echtpaar, hun tuin aan het verzorgen waren. De twee mannen waren al eerder in de omgeving gezien. Ze hebben dus al eerder in de buurt rondgelopen, zijn ook door getuigen gezien. De kans is groot dat ze de boel al aan het verkennen waren om te kijken waar ze ongezien naar binnen konden gaan. Dit zijn beelden van voor de inbraak. Hier lopen de twee mannen achter elkaar door de straat in Oosteind, vlakbij het huis aan de Provinciale Weg. Ze zijn niet alleen in de straat gefilmd. Ook bij het huis van de slachtoffers heeft een camera een van de inbrekers vastgelegd. Dit is hem. Hij probeert uit te vinden of de bewoners thuis zijn. Maar die zien niet dat er iemand voor de deur staat, omdat ze in de tuin aan de andere kant van het huis bezig zijn. Dan loopt hij weer weg. We spoelen even een stukje terug, want net als hij wegloopt, kijkt hij even recht in de camera en is dan even goed herkenbaar te zien. Als u nu al een vermoeden heeft wie dit kan zijn, laat het dan meteen weten. En nu komt het. Buiten beeld weten ze het huis in te sluipen en gaan dan op zoek naar spullen van waarde. Ze vinden onder meer sieraden en wat contant geld. Maar wel sieraden met heel veel emotionele waarde. Zoals ringen van de Gouden Bruiloft bijvoorbeeld. Dan besluit het oudere echtpaar naar binnen te gaan en staan dan ineens oog in oog met de inbrekers. Het echtpaar krijgt letterlijk de schrik van hun leven. De inbrekers gaan er als een haas vandoor, met die sieraden dus. Waaronder een gouden ketting, een gouden armband, een gouden horloge en die ringen van de Gouden Bruiloft. Twee belangrijke vragen. Zijn die sieraden misschien ergens te koop aangeboden? En wie herkent die inbrekers? Waar kunnen we die vinden? Dit zijn ze nog een keer, lopend door de Provinciale Weg in Oosteind, vlak voor de inbraak. En hier is een van de twee goed te zien, bij het huis van de slachtoffers. Ze gingen er vandoor met de nodige sieraden, dierbare herinneringen van het oudere echtpaar. Herkent u ze of één van de twee? Laat het dan weten via de opsporingstiplijn op 0800 6070. Anoniem tippen kunt u via Meld Misdaad Anoniem op 0800 7000. Bedankt voor het meedenken. Zo zorg ook jij ervoor dat we elk jaar bijna de helft van alle zaken in Bureau Brabant oplossen. Nou, check ook deze of deze.